Dit is het Nationaal Archief. Hier staat de afschaffing van de slavernij vastgelegd, niet alleen in de wetten, maar ook in bedragen. Maar dan vraag je je misschien af, waar ging dat geld naartoe? Dit is Verborgen Verhalen, de videoserie over het koloniale verleden van Den Haag. Het is 1 juli 1863. Vanuit Paramaribo, Bonaire en Curaçao klinken er 21 kanonschoten. Met dat geluid wordt het einde van de slavernij officieel aangekondigd. In de kerken wordt er gebeden en op straten wordt er gedanst. Er is vrijheid. Tenminste op papier. Maar hoe zijn we hier gekomen? De strijd voor vrijheid begon natuurlijk ver voor 1 juli 1863. Zoals we eerder vertelden, was Nederland al sinds de 17e eeuw betrokken bij de transatlantische slavenhandel. Kolonisten ontvoerden mensen uit West-Afrika en namen hen mee naar Amerika en de Cariben. Maar die mensen die gingen natuurlijk niet zomaar mee. Sommigen renden de zee in of ze sprongen van schepen. Ze kozen de dood boven de slavernij. Eenmaal aangekomen op de plantages verzetten ze zich ook. Bijvoorbeeld door te weigeren om te werken of door te vluchten. Aan het einde van de 18e eeuw kwam Toussaint Louverture samen met duizenden andere tot slaafgemaakten in opstand tegen Franse kolonisatoren. Hun strijd was succesvol, want in 1804 werd Haïti het eerste vrije land ter wereld dat geleid werd door voormalige tot slaafgemaakten. Maar ook in andere delen van het Caribisch gebied, gekoloniseerd door Nederland, was er verzet. Bijvoorbeeld op Curaçao in 1795 door Tula. Maar als je in verzet kwam tegen de slavernij, moest je een flinke prijs betalen. Als straf kreeg je zweepslagen of werd je verminkt. Op de plantages kon je levend verbrand worden of op een andere gruwelijke manier gedood. Dit werd altijd in het openbaar gedaan om andere tot slaafgemaakten af te schrikken. Zo werd Tula na een maand lang verzet gevangen genomen en gestraft. Zijn hoofd werd afgehakt en op een spijl gezet. Maar het verzetsvuur was aangestoken. In Europa kwam er langzaamaan steeds meer aandacht voor de omstandigheden van tot slaafgemaakten. En die waren onmenselijk. In 1803 werd Denemarken het eerste land die de transatlantische slavenhandel afschafte. Dit betekende een verbod op het kopen en verkopen van mensen uit West-Afrika voor de vervoer naar het Caribisch gebied. Maar dit verbod gold voor de slavenhandel en niet voor de slavernij zelf. De mensen die dus al in de slavernij leefden, bleven dus gevangen. Zij moesten nog tientallen jaren wachten voor hun vrijheid. Uiteindelijk werd in 1834 in Groot-Brittannië voor het eerst de slavernij op de koloniën zelf verboden. Andere landen volgden, maar Nederland bleef achter. Pas in 1840 kwam de politieke discussie over de slavernij hier echt op gang. Er waren verschillende politici die zich hier op het Binnenhof zich uitspraken tegen de slavernij, zoals Walter Robert van Heuvel. Die zei dat de slavernij een nationale zonde was voor Nederland. Ook buiten de politiek groeide het protest. Tegelijkertijd hielden de tegenstanders van de afschaffing van slavernij hardnekkig vast in hun eigen belangen. De plantagehouders waren bang voor wraak vanuit de tot slaafgemaakten. En ze wilden geld voor hun zogenaamde verlies. Parlementslid Eloud van Soeterwoude benoemde als enige dat het misschien logischer zou zijn om tot slaafgemaakten te compenseren voor hun leed. Slavernij was in Nederland al lang verboden, maar toch waren er ook hier tot slaafgemaakten. Neem Virginie. Virginie Gameren kwam uit Curaçao, maar moest in 1847 mee naar Nederland om in Friesland te werken voor de dochter van de gouverneur van Suriname. Virginie bevond zich net zoals veel andere tot slaafgemaakten in een schaduwgebied. Maar Virginie die was goed op de hoogte van haar rechten. Ze stuurde een brief naar het ministerie van Koloniën en eiste dat zij en haar kinderen vrij werden verklaard. Uiteindelijk werd in 1852 de vrijheid van Virginie en haar kinderen officieel erkend door het ministerie van Koloniën. 11 jaar voordat de slavernij officieel werd afgeschaft. Hier in het Nationaal Archief vind je nog de documenten van haar zaak. Want na jarenlang debatteren werden politici in Den Haag het in 1862 eens met elkaar over de afschaffing van slavernij. De vrijheid waar zwarte mensen al eeuwenlang voor vochten was eindelijk in zicht. Op 1 juli 1863 werd de slavernij verboden. En de plantagehouders, die werden gecompenseerd voor het zogenaamde verlies van hun eigendom. Met een wisselbrief konden ze naar de bank om geld te claimen. In Suriname was het bedrag 300 gulden voor iedere tot slaafgemaakte. In het Caribisch deel was het 200 gulden behalve op Sint Maarten, want daar kregen ze 100 gulden. Deze wisselbrieven kun je nog zien in het Nationaal Archief. Daar kun je ook de lijst bekijken met alle namen van de personen die op 1 juli 1863
werden vrijverklaard. En de mensen op die lijsten, die kregen niets. Geen cent aan schadevergoeding. Kun je dat geloven? Sterker nog, in Suriname moesten ze nog 10 jaar lang gedwongen arbeid verrichten op de plantages onder toezicht van de staat. Op andere plekken vonden ze ook manieren om mensen gedwongen aan het werk te houden, zoals met het Pagatera-systeem. Dus, wie kreeg er compensatie na de afschaffing van de slavernij? Degenen die er jarenlang van hadden geprofiteerd en niet degenen die zich ertegen hadden verzet. Degenen die voor hun vrijheid waren gestorven. Mensen zoals Tula, Virginie en duizenden anderen die hadden gevochten voor hun vrijheid, die kregen niets. Wat vind je daarvan? Is dat eerlijk? Hoe het verder verliep, dat hoor je in de volgende aflevering.